Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. We beginnen met het belangrijkste nieuws. De benzine die stijgt fors. Dat is een ding dat zeker is. Vervelend nieuws vandaag op de voorpagina van de Extra, die een interview heeft gehad met de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje. Hij heeft aangegeven dat vandaag in de ministerraad, niet de Rijksministerraad, maar in de ministerraad, een beslissing zal worden genomen over de vraag hoeveel de benzine zal stijgen. 16 cent of 29 cent per liter. We horen het in de loop van de dag, maar in ieder geval is duidelijk dat de benzine flink gaat stijgen. Auto-ongeluk op de Nieuwe Haven. Onze fotograaf Elmerik Tielman heeft vanochtend deze foto's gemaakt. Het gaat om een auto-ongeluk, een eenzijdig auto-ongeluk waarbij een man in een personenwagen vanochtend vroeg de macht over het stuur verloor. De auto knalde tegen een van de hekken aan, kwam uiteindelijk op zijn kant terecht. De man moest naar het ziekenhuis worden gebracht en het gebeurde ter hoogte van de Free-zone. Nogmaals een verzoek, ook namens de politie, zeker in de uren van de nacht, de stille uren van de nacht, wees voorzichtig. Onbekenden breken graf open. Gisterochtend werd het al bekend in de loop van de ochtend dat bij de begraafplaats van Santa Maria een graf is geopend. Het betreft een vrouw die al 9 jaar dood is, een vrouw op leeftijd. Onduidelijk is nog steeds wat de motieven zijn van de onbekenden om dit graf te openen. Maar het is een vreselijk bericht, sterkte voor de familie en de politie heeft de zaak nader in onderzoek. Vandaag beslist de rechter over de uitzetting van Nutu. Het is een zaak die afgelopen maand veel aandacht kreeg. De arrestatie van de Curaçaoenaar Irvin Laurens Wawu, beter bekend als Nutu. Hij werd op 14 april gearresteerd samen met 2 andere Nederlandse mannen. Die worden verdacht van criminele activiteiten. Zij zouden gelinkt zijn aan de Mokro-maffia in Nederland. En Nutu zou gelinkt zijn aan de No Limit Soldiers. Het is een uitleveringsverzoek gedaan door Curaçao en dat werd afgelopen 26 april uitgesteld. Vandaag wordt bekend of Nutu daadwerkelijk naar Curaçao zal worden overgebracht. CPR en RDK ontkennen vervalsingen. Het is ook een zaak die al lang speelt. De mogelijke vervalsingen die een rol speelden tijdens de onderhandelingen over de nieuwe beheerder van de raffinaderij. Er werden beschuldigingen geuit, onder meer naar de Caribbean Petroleum Refinery. Gisteren heeft de RDK bekendgemaakt. Zij hebben op geen enkele manier een inval gehad van het Openbaar Ministerie. Dat gerucht ging ronden. Ze hebben zelf documenten eerder aan het Openbaar Ministerie overhandigd. En de Caribbean Petroleum Refinery, bij naam van Raúl Socorro, heeft laten weten dat zijn bedrijf helemaal niets heeft vervalst. Politie rukt uit naar Chubut. Er is een melding binnengekomen gisteren dat er een man in het water zou zijn gevallen ter hoogte van Chubut. Politie trok uit, werd gezocht naar de man, die kon eerst niet worden gevonden. Uiteindelijk werd hij aangetroffen en dat is het bijzondere van het verhaal, op de kant met droge kleren. Hij was wel gewond. Wat er zich precies heeft afgespeeld, dat is nog niet duidelijk. Maar de man is naar het ziekenhuis voor medische behandeling gestuurd. En de politie wil weten wat zich nu specifiek heeft afgespeeld bij Chubut. Aruba, dat land stopt met de zorgbezuinigingen. Dat heeft minister Dangi Oduber gisteren bekendgemaakt. Zoals bekend heeft Nederland bij het geven van de coronaleningen aan Aruba bedongen dat er jaarlijks 60 miljoen zou worden bezuinigd in de zorg. Minister Oduber heeft aangegeven dat dat in de afgelopen 3 jaar eigenlijk steeds onmogelijk bleek. De 60 miljoen werd nooit gehaald en nu is besloten om helemaal met de bezuinigingen te stoppen. Het ging onder meer om bezuinigingen van het personeel. Zo was er een korting doorgevoerd van 5,5% op de zorgbudgetten en de tarieven, maar ook op de lonen in de zorgsector. Ook de 12,5% van het personeel van zorgverzekeraar AZV, die moest worden ingeleverd, is inmiddels teruggedraaid. Nederland heeft nog niet op het bericht gereageerd. We houden het voor u in de gaten. We gaan nu even naar de reclame en komen dadelijk terug met meer nieuws.
Kusaborna nobo, manera barbecue chicken en shawarma chicken. Kung bleki di menet mee, En waffle fries, voor meal of the day. da mas mio kung nunca. Hey, atus je menet mee nota bokos, bubur cambia kung iced tea of limonada. Pabo Sakiko ta een meal of the day. Subi Subway.cd. Subway, trae, maneboki. Bio-industrie, een enorme investering in Curaçao. Dat klinkt allemaal interessant, maar we wilden graag weten wat er nu precies aan de hand is. Laten we bij het begin beginnen. De Kamer van Koophandel had onlangs een jaarlijks diner met allemaal ondernemers. En daarbij werden de plannen van het bedrijf Steamboat Fuel gepresenteerd. Op de eerste plaats vroegen we aan Billy Jonkheer van de Kamer van Koophandel wat de achterliggende gedachte was om dat plan te presenteren tijdens het diner van de Kamer van Koophandel. Ja, we hebben een plan eigenlijk dat we een paar jaar geleden hebben gedaan in een rapport Sembra Awe Pokoso Chamayang, waar we zeiden dat we naar een schone economie moeten gaan. En meer met de tijd, laat me het zo zeggen. En we hadden een presentatie waar wij onze visie gaven als Kamer. Maar ook ziende dat een nieuw project op komst is op het eiland. Dat in die richting is dat wij denken dat Curaçao kan gebeuren. Dat is het project van Steamboat. Hebben we dat gepresenteerd bij het diner. En het is een heel groot project. Fantastisch goed voor Curaçao, denk ik. Niet alleen voor werkgelegenheid, maar ook voor investeringen op het eiland. En voor een nieuwe richting die we op moeten gaan. En voor de richting waar we naartoe moeten. Want het is een schoon bedrijf. Ja. En daar zal je een beetje meer horen van meneer Moreno. Hoe werd erop gereageerd tijdens het diner van de Kamer? Shock eigenlijk. Mensen wisten er niet van? Mensen wisten niet van. Het is een investering van meer dan $1 miljard. En ja, mensen zeiden, echt, dit is aan het gebeuren. En het was heel positief. Gregory Moreno is de lokale directeur van het Amerikaanse Steamboat Fuels. En de lokale directeur, dat betekent de directeur hier op Curaçao, die samen met het Amerikaanse bedrijf de plannen moet gaan uitwerken. Maar we wilden van Gregory Moreno vooral weten, wat behelst het precies? Wat behelst het project precies? Oké, het project is, de eerste fase van het project was alleen pre-treatment. Wat betekent dat? Dat betekent dat wij dus dan dierlijke vetten of gebruikte kookolie waarmee je kookt krijgen. En die verwerken we en maken we schoon. Het wordt een geraffineerd product, en dan wordt dat geëxporteerd. Dat was eigenlijk de eerste fase en de bedoeling van het project vorig jaar. Maar inmiddels is het project behoorlijk gegroeid, want we gaan nu direct van die producten wat ik net over had, gaan we dus dan fuel maken. Dus het gaat eigenlijk van het proces nu van dierlijke vetten krijgen, gebruikte olie van de frituur, et cetera. Van restaurants en dergelijke. Van restaurants en dergelijke. En dat gaan we dan verwerken dan in een product dat heet Renewable Diesel. In Europa heet dat HVO, Hydrogenated Vegetable Oil. En daar kunnen onze auto's op rijden? Ja, diesel. Alleen dieselauto's kunnen daarop rijden. Maar het product is zo waardevol omdat het dus biedt aan een grote verlaging in de greenhouse gas emissions. Dat dus allemaal voor de verkoop naar waarschijnlijk Noord-Europa zal gaan. En niet op Curaçao zou blijven? Dus het is te veel waard. Dus het wordt te duur om het hier te verkopen. Maar het is wel een nieuwe industrie hier op Curaçao die belangrijk is, omdat het niet zeg maar de traditionele fossiele brandstof is, maar nieuwe bio-industrie. Het is splinternieuw, ja. Het is een state-of-the-art faciliteit, heel weinig uitstoot. En het belangrijk is dat mensen weten dat wij voldoen aan de vergunning van de GMN. Dus die hebben al voor de pre-treater. Nu gaan we dus beginnen met het onderzoek voor de refinery gedeelte. Dat houdt in verschillende rapporten en onderzoeken die we moeten doen. En dan gaan we dan dus dat indienen om dus die vergunning, de uitbreiding eigenlijk van de vergunning aan te passen voor de refinery. De olie die we gebruiken om te koken blijkt toch interessanter dan we ooit hadden kunnen denken. Tenminste, 10 jaar geleden had niemand verwacht dat we op dat gebied een grote investering konden krijgen op Curaçao. Maar hoe krijgen we die oude kookolie, om het zo te zeggen, naar Curaçao? Olie komt met tankers, dat weten we, maar hoe komt dit product naar ons eiland? Die oude kookolie, om het maar zo te noemen, die komt ook uit andere landen hier naar Curaçao. Dan verwerken wij het hier en dan wordt het weer geëxporteerd. Dat klopt, het komt allemaal in tankers, want je hebt natuurlijk volume nodig om dit soort projecten winstgevend te maken. Dus het komt in grote tankers, het wordt hier ontladen en dan verwerkt naar fuel en dan weer verscheept.
Hoe realistisch is het project? Ik zou zeggen heel realistisch. We hebben inmiddels term sheets en letter of intent voor het debt gedeelte en equity gedeelte van het project. Dat is al een grote stap. En eigenlijk de meest belangrijkste gedeelte van het project is de feedstock. De feedstock is dus het materiaal die je dus krijgt, het ruwe materiaal. Dat hebben we dus nu een letter of memorandum of understanding. Ja. En we zijn nu bezig met een bindende term sheet. Dus dat is eigenlijk het moeilijkste om het product te vinden, omdat iedereen het wil. Ik vraag het omdat we op Curaçao natuurlijk heel veel projecten in het verleden hebben gehad. En als je bijvoorbeeld ook kijkt hoeveel beloftes er met de raffinaderij zijn gedaan. Dit is een realistisch project en het is goed voor Curaçao. Ja, dat klopt. We hebben nu nog een maand of 7 of 8 van engineering te doen. En we hopen dan dus eind van dit jaar, begin volgend jaar, final investment decision te bereiken. Dat is vergelijkbaar aan financial close. Dan heb je echt de centjes en alles binnen en dan kan je van start. Een mooi project om in de gaten te houden. In ieder geval een groot project. We wilden ook weten waar het zich precies gaat afvinden. We hadden al eerder begrepen in de buurt van Bullebei en om hoeveel geld het gaat. Nog eenmaal Gregory Moreno. En waar gaat u van start? Het is nu in Bullebei. Daar zijn we kijken. Het wordt een enorme fabriek, moet ik me dat voorstellen? Er zijn een paar fabrieken. Een paar fabrieken, tanks, wastewater, dus een recycling voor water. Dus verschillende fabrieken zijn er. En het levert werkgelegenheid op hier op Curaçao? Zeker weten. Een stuk of 500 mensen moeten we in dienst nemen. En daarnaast schatten wij dat een ander 5 of 1000 mensen buiten dus dat de spin-off effect dus ook werk zullen krijgen. En wat is de investering die hiermee is gemoeid? Ja, ongeveer $1 miljard. Ik wens u heel goed. Al bijna 4 jaar lang moet Curaçao het doen zonder de aanvoer via barkjes van verse groente, fruit, vis en andere producten uit Venezuela. Zoals bekend zijn er veel overleggen geweest en is er onder meer besproken dat het weer mogelijk moet zijn. De A-Extra heeft vandaag in de krant een bericht dat vanaf 8 mei de eerste barkjes uit Venezuela weer op ons eiland zullen te zien zijn. Tenminste, dat is begrepen vanuit de autoriteiten in Coro in Venezuela. Er zal worden gevaren van Coro naar Curaçao, naar Aruba, dat ook de scheepvaartverkeer weer geopend heeft. Het is trouwens een overtocht van zo'n uur of 10. Dan komen ze hier, dan komen ze naar Aruba. Sommigen zullen ook naar Bonaire kunnen gaan om in ieder geval hun producten weer aan te bieden. Dus vanaf de 8e mei op Curaçao kunt u weer terecht bij de Chacaprideskade voor groente en fruit uit Venezuela. Dat is een positief bericht waar ik mee wilde afsluiten. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. Ik hoop dat u wat heeft opgestoken. We zijn er morgen weer met het belangrijkste nieuws op Curaçao en we hopen u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.